Hallo beste kijkers. Ja, we zijn weer in Willingen. Ja, dat zien jullie achter mij, die mooie bergjes. Vandaag weer is niet lekker. Weer en regen en zon, dus we gaan niet zoveel vandaag lopen. Maar tussendoor, we hebben gekomen naar de prachtige locatie. Ik sta op de eerste etage en beneden is prachtig oude zaal met historische locatie van de bierbrouweren. En wij zijn in Brauhuis. Kijk eens, ik sta nu voor. Ja, van beneden, van die prachtige zaal en van boven, jullie kunnen later zien, of jullie hebben nog gezien, weet ik het niet precies, hoe ga ik deze monteren voor jullie. Maar ook, ja, nou is karretje, maar ik kan niets aan. Daar, als jullie zien automaat, kunnen jullie ook die lokale brouwerij kopen. Naar huis nemen, limited edities. Ook kunnen jullie hier binnen natuurlijk naar huis wat brouwerijen kopen. Er zijn mooie geschenkpakketjes gedaan. Er zijn ook ja, in koeltas of zo. Dus er zijn vele mogelijkheden. Dus ik zeker aanraden, we zijn net echt tevreden. Ja, en morgen, ja, oké. Zie, ik heb nu een mooie locatie. Daar achter mij op de berg. Daar is ook een prachtig restaurant. Waar gaan we morgen eten? Lekker waldgulasch. Ja, maar dat is al voor vandaag. We bedanken bij de service, bij de Brauhuis. Die was prachtig. Ze hebben ons tijdens de week op meer plekjes toelaten. Dus alvast bedankt en succes met de volgende keer. En meer gasten dat jullie verdienen. Dus nou, alvast bedankt. Top. En zie je in de volgende video. Ajoe.